in de nacht van 10 op 11 april 1942 had er een jongen west, we weten nog heel net waar dat is, die had je de bordjes voor Joden verboden verhellen. En dat werd constateerd door de politie, door de Dijs, en dat zit ik in de politierapporten. En toen het de Duitsers hadden zijn van, wij nemen wraak. Wij pakken 10 Joden op, die binnen van huis hellen, en het ingen is er weer waarom kwam. En opmerkelijk is ik nog wel dat de Heid nog naar de SD Tawest had. Hè? Ja, de Heid die jette dat van het verhaal, dat die 10 jongeren die weer oppakt. En die dacht, ik moet naar het hoofdkwartier van de SD, van de Duitsers, om uit te lezen dat het een qua jongenstreek wie. Die jongen hier helemaal geen verkeerde bedoelingen. Dat had hij onder Duitsers uitlijn, maar de Duitsers die hem verstuurd niks mee te krijgen. Wegwezen. Wij sturen deze jongeren naar Amersfoort, naar kamp Amersfoort. Dat is ook echt gebeurd. En net iemand van die 10 is erom kwam. Maar hoe kan het nou dat dat verhaal daarna in wezen vergeten is? Ja, dat is wel opvallend, want ja, ik woon hier zelf in de buurt. Ik hoor het verhaal echt net. Ik kom hier geregeld. En ik kwam erachter dat eigenlijk niet iemand dit verhaal ken. En toen dacht ik van ja, dat maakt oors. Het bloot een mooi park, maar het is wel een park met een verhaal. En toen heb ik al heel gauw betocht van, er moet hier iets van een gedenkpaneel of een bordje komen. En dat heb ik oorkaart bij het Verzetsmuseum Hans Groeneweg. En die heeft vervolgens stappen ondernamen. En ja, op 28 april werd het onthuld.